In april 2011 rollen de politie onder transportwaai op een industrieterrein op een Jouwer een hemkwekerij op van 1600 planten. Die we opzetten onder de grond in een loods. We kwamen toen achter omdat er op die locatie een buschauffeur gijzelen was, waarschijnlijk door de hemkwekers. En later die weken waren er ook nog inbrutsen in dat paan, maar in de achtervolging. En toen heb ik mensen aangehouden en die waren in het bezit van een automatisch vuurwapen. Er is bij de gijzeling ex-ketten, toch is er net in verwonnen rekken. Ook de buschauffeur kwam alleen maar de schrik vrij. De politie is jood in dezelfde loods, dus op een hemkwekerij op het spoor kwam. Natuurlijk toch eigen onderzoek, maar we hebben wat informatie dat je mogelijk een hemkwekerij zit zo. En vandaar dat wij jood naar binnen binnen. Tips vanuit de buurt? Ja, anonieme tips wie het. De politie wacht dan krekt zo lang, want er activiteit is bij de loods. En we hadden er een man aangehouden die te druk dwaande wie met werkzaamheden. Via hem hoop je ze de organisatie achter deze grutte kwekerij te achterheljen. Grut? Hoe grut is grut? Nou, wie moet nog een inventarisatie doen, want de hennepkwekerij wie krijgt oogst. Ze zien alle planten voor het hellen. En de man die wij daar aanhouden hebben, die weer het dwaan om de kwekerij opnieuw op te bouwen. De politie gaat ervan uit dat het om een lieke grutte kwekerij gaat als in 2011 en dat de wiettuin er dus al een skoft zit. Natuurlijk wel apart dat je op hetzelfde plak dan weer een hemkwekerij begint. Is dat nog heel toek of heel dom? Ja, echt slim is het natuurlijk net, want het is natuurlijk een locatie die het buurs bekend is. En nou ja, toen wij informatie kregen dat je mogelijk weer iets zit, toen ben ik legal toegang tot actie. Want je weet dan precies wat je bezig bent. Inderdaad, het klopt.